Yes, wij maken de eerste weken van dit nagelnije hier aantraapje met een nieuwe fruitje maar uit. Om te beginnen voor iedereen lokken zijn in het nieuwe jaar. Ik uit namen van alle medewerkers van Omroep Friesland. Tjoch. Tjoch. Heerlijk. Hey, maar Doma is flink hoe de slag, hè? Want al uw gasten nemen deze week een verrassingsingrediënt mee. En daar mag je dan weer wat lekkers van maken. Ja, dat klopt het. Maar er is nog iets. Het mag net duurder wezen als 10 euro. En dan lees ik nog wat zoen en wat grien. Ja, en zoen en green, waar wordt het nou net? Dat is natuurlijk prima. Maar het is haast net meer te betalen, Miranda. En daarom is het zo mooi ruitje dat Sto de uitdaging oengist. En zo alle mensen dit nieuwe hier wat inspiratie mee juist. Ja, iedereen had natuurlijk zijn goede voornemens voor dit nieuwe jaar. Zoen en green eten. Wist wat? We gaan onder de slag. Maar dat helpt me toch wel een beetje, of net? Ja, zeker doe ik dat. Welkom bij Fruitjen, Marijtse en Miranda. De eerste gast die het binnenstapt is Masha Pekin, eigenaar van Mama Masha. Haar missie? Meesken enthousiast maken om lekker, eenvoudig en zoet te eten. Dat doet ze met haar foodtruck en workshops. Masha komt uit de Bangvraat. En na de komst van haar twee bijen maken ze van haar hobby, vlug en zo'n etensieren voor de bijen, haar werk. Zij is de perfecte gast om tips te gaan over zoen en betelbaar eten. Het is waaruit een grote verrassing hokker producten de gasten meenemen. Hij had nog wel een basisset van ingrediënten die te broeken mooi. Die als kroen, kniflok, rijmen, nuutjes. Welkom in uw keuken en de beste weesken. Ja. Dankjewel. Lok en Saina Ja, zitten wij. volle lok en seinen. In het Ook voor nieuwe jullie. jaar. Lekker fris. Dankjewel. Nice day. Ja. Wilde Goed zo. avond gehad. Ja? En we hadden hier een budskip verstuurd. Ja. Om, Gelijk in de bak. om iets lekkers te maken, of iets lekkers te keepjen, waar ik dan wat lekkers van maken maak. En dat zit onder het... Want toen heeft Nee, geen idee, hè, Roy? ik weet echt helemaal niks. En 10 euro, we hebben Ja. nog net zien, Ja. wie dat dreig. Ja, hartstikke moeilijk. Ja? Hartstikke moeilijk, want ik heb echt lopen rekenen. En ik heb gisteren ook verschillende sites er nog bij gehad om te bekijken hoe het allemaal Oké. moest. Dus ja, Zo dat eens is even zien wat, behoorlijk wat dat dan zwaar. is voor 10 euro. Hocus pocus, hupsakee. Hupsakee. Daar is hij. Aha. Ja, en weet je, Ruud, ik heb natuurlijk ook... ja, ik sta ook wel een beetje bekend misschien omdat ik veel biologisch kook. Dus dat was extra dat is- zwaar. ja, en, Met en ik doe het er nog zeker nog Dat net. bedoel ik. Ja. Ja. Dus dat was wel even een toch uitdaging. prima, hè? Ja. Dat is precies ik bij dit programma ook dit. Ja. Maar wat zit erin? Wij hebben Hoe doe je dat? spekjes. Wij hebben spekjes. Wij hebben even zien, pompoenstikjes. Aha. Handig. Guided cheese. Leuk. Daar ben ik heel blij mee. Even zien. Ja, Jasmijn. rijst, maar wel zilvervlies, hè? Whole grain. Extra gezond. Sprutten. Lekker. Een beetje met het seizoen mee. Ik zou hier even nog nadenken wat ik hier met dwang ken en wat we dwang met de... Maar dan haast ongetwijfeld zelfs ik ook uit van ik zoek dit informatie. Dat mag nou nog net zeggen, maar we kunnen het straks het eerst misschien eruit even te verbieden. Ja. Ja? Ja. Ik probeer die het eerst. Ja, Oké? helemaal goed. Oké, nou, dan ging ik dit maar aan de gang. Nou, get eruit zo nooit ja? denken. Ik kan even nadenken. Best dreig zouden stoom om dit ik biologisch in te keepjen. Maar laten we eerst beginnen bij de wiermoment. En de wie is dan nog in de bankvraat, om het werk, fulltime, bijen. Hoe doe je dat dan, zo'n intensieren? Hoe doe je dat? Ja, nou, dat was een hele uitdaging eigenlijk. En ik hield al wel heel erg van koken natuurlijk. Ik ben een hobbykok, zeg Ja, maar. Hè. Ik ja. heb geen koksopleiding gedaan. En dan kwamen we terug, haalde ik de kinderen op van het kinderdagverblijf.
En ik werkte altijd fulltime, ook wel vaak wat avonden. Want dan moest ik ook, weet je, wat feestjes en recepties en zo naartoe. Ja. Of dat soort dingen. Nou, en dan ging ik mezelf een half uurtje opsluiten. En dan mijn man met de kinderen in de woonkamer lekker spelen. En dan was ik weer helemaal zen na 25 tot 30 minuten. Oké, daar was er heel Echt rustig op tafel. van. Ja, en ik dacht wel, ja, dit is allemaal heel mooi en prachtig dat ik een hobbykok ben. Maar die kinderen, die moeten wel gezond eten natuurlijk. Want dan heb je wel ineens een ander beeld, toch? Dat je dan denkt is het van, iets moet ik meer- wel voor iets anders zorgen. Ja. Maar Kamer, dan ik wel eens een diepvriespizza. Omdat je het gewoon even echt net redden, maar dat werk en nog boodskippen doen. En... Ja, ik zeg altijd, ik ben geen extremist. Nee. Ik vind, je moet gezond eten, je moet lekker leven. En dat hoort ook bij elkaar. En je probeert de verhouding gewoon goed te krijgen, toch? En een beetje in balans. Maar wij eten ook diepvriespizza's. En soms zit ik in het dorpshuis patat te eten. En dan zeggen alle dorpsgenoten, ik zet je op de foto. En dan zet ik je op social media. Dan zeg ik, nou, doe maar. Ja, nee, Ja. dat jet er ik bij. Ja. Maar uiteindelijk best wel vanuit dat idee die een eigen bedrijf begon. Dat is nou tol van heel hier Lien, hè? Ja, bijna. Wat is Ja. er verloren in die tijd? Nou, ik ben begonnen met kinderen, omdat ik natuurlijk met onze eigen kinderen bezig was. Dus ik ben eerst begonnen met onderwijs, dus in het onderwijs les te geven. Later kwamen daar volwassenen bij, maar als ik het even bij het onderwijs hou... Ja, er is heel veel veranderd in die 12,5 jaar, want ik was een beetje een roepende in de woestijn. En ik denk ook dat ik een beetje te ver voor de troepen uitliep, want de eerste paar jaar was het echt wel sappelen. Dan was het wel zwaar. Dus ik ben toen met die foodtruck, ik heb een foodtruck gaan rondrijden. Dat is een soort mobiele kookstudio. En in het begin had ik het best wel moeilijk om scholen te vinden. Maar nu heb je zoveel meer scholen die geïnteresseerd zijn in Het gezonde belang is voeding. groter? Ja, en er zijn gewoon veel meer, er is veel meer aandacht voor. Dus Maar heel ik omdat veel- die needzaak grutter wordt? Of... Nou ja, als het gaat om gezondheid, dan is het natuurlijk wel zo dat het overgewicht onder kinderen toeneemt. Bij iedereen, maar zeker ook bij kinderen. Ja. Dus de noodzaak is ook hoger. Ja. En gelukkig wordt dat veel meer erkend. Dus er zijn veel meer organisaties ook mee bezig om dat op die manier te doen. Ja. Te doen. Ja. We vregen uw gasten deze week om in je maart te nemen dat ze graag eten versieren willen. Waar is de mooie naam en waarom? Ik heb Wietse Visser meegenomen. Wietse is bestuurslid bij de stichting Cambuur Verbindt. En dat is in de stad waar ik natuurlijk ook werk. Alhoewel ik ook heel veel van Heerenveen hou, hoor, sorry. Goed om te zeggen. Cambuur. Maar vandaag is Wietse en de stichting Cambuur Verbindt... Ja, die houdt zich bezig, zeg maar de maatschappelijke tak van Cambuur... houdt zich bezig met allerlei maatschappelijke projecten. Onder andere ook met gezondheidsprojecten. Dus dat past heel goed bij mij. Oké. Niet zo leuk, dat is de best. Volle lok en sign. hè? Ja. Je Mac. En we komen aan zo'n tafel mooi. Ja, right, zeg maar wat. Een paar dingen meer logisch, denk ik. De spruitjes, die zoeken graag maar spekjes dan willen. En daar wil ik even iets aan toevoegen. Vanuit die varie, hè? De dit basis. is mijn varie. basis. Ik doe er een beetje nutjes bij de spruitjes. En ik rasp de spruitjes allemaal limoen in plaats van nootmuskaat. Dus limoen is heel fris, de kool en limoen is heel lekker. Dus dat is een goede combinatie. Dan hebben we handig die pompoensa. Dit is diepvriespompoen. Ja, maar handig. Ik bedoel, die is lekker Hoef je niet te snel. snijden. Nee, Ja, maar het is ook goedkoop. ja. En het is wel bio en gezond. Nou. Diepvriesgroente is hartstikke gezond. Dus ik dacht, De Fries is een grootste vriend. soms wel, ja. Ja. Maar je kan niet pakken wat je nodig hebt. Ja, dat precies. Precies. En hij had ik net horen of zo, dat is precies genoeg. Prima. Nou, de Ries. Je hebt ook linten van mij, maar dit apparaatje. Ah, ja. En dan krijg ik heel lange linten van mij. Dan hebben we nog de guidages natuurlijk nog gehoord. En die pompoen. Ik wil je knoflook terug de pompoen van. Maar wat tijm en wat rozemarijn. En die komen eigenlijk die linten komen daar maar in aanraking. Dus dan moeten we misschien dat we dat maar een olie even een beetje bij elkaar krijgen. En dan doen we er gewoon een plain ries bij. En deze lees ik heel gauw in de vriezer. Ja. En Waarom? De guidatie? ja, de garnitjes lees ik in de vriezer. En dan heb ik deze rasp. En dan straks, vlak voordat het... hoe ging het? Dan rasp ik nog een heel beetje cheese. Ik denk dat het een beetje hoe de green gaat, met deze combinatie. Dus dit is eigenlijk een beetje de combinatie. Die doe ik apart. Die komt wel bij op wat, maar die maakt ze gewoon heel erg lekker. Nou ja, dat hier ik zat tocht. Ja.
Lekker. En wat vies je ervan? Ja, nou ja, kijk, ik ben een hobbykok en een beetje van de homecooking. En jij bent de topkok. Nou, Dus voor mij, wat zou ik ermee gedaan hebben? Ja. Ik zou ze allemaal op één bakplaat hebben gesmeten en in de oven met tijm en rozemarijn en knoflook en die geitenkaas gewoon op erbij in de oven. Ja, Dan ging klaar. ik iets anders doen en dan 25 minuten later ging ik aan tafel. Ja, oké. Dat is ik een idee. Dat ken ik. Maar dit is veel leuker, dus we doen dit. Vind je dat? Ja, Oké. Maar je moet ook wat doen. Namelijk, jullie moeten ook wat doen. Daar moet ik ook even een beetje om denken. ja. Nou, ik begin het verdelen. En dat gaan we dan als volgt. Dan maar eens de rieskorrels even tellen. Nou. Nou, flauw hè. We doen het wel als volgt. Dit is 75 ja. gram. Ja? Daar Ja? ging ik altijd een mis mee. Ja. Ja. We wegen het echt al. Dus dan heeft jouw kopjes ries Maar hebben zo'n we- liedskopje is genoeg van... Dit is echt genoeg keer de oorlog was krijgt. Het is echt genoeg. Oké. Ik denk de Goeie tip, oerharen. dat is een goede tip. Ik Dus maak je die- altijd te vol of te min. Ja. Ja. Als de weeskaal heeft, als één keer een maatje in die kosten in heeft, wat denkt van, nou daar past precies zoveel gram in, dan 16 maar pat, 16 mee bij de meelspijsendel. En het geldt natuurlijk, kijk, misschien hebben we nog een oorvoorbeeldje. Kijk, oh ja, zie je, deze heb ik dit. Als ik een spaghetti heb, Ja. hoe handig is deze? 1, 2, 3. En dat dus de spaghetti in en heeft altijd een genoeg. Dus dat. Ik wil graag dat stoot even afweest, want dan hier is het meer als stelsel van mijn mistgong. Ik ging altijd daar maar in de mist. Ja. Dan maar stel voor mij de nutjes even hakken. Die spruten. Ben die skin? Nee, die moet er nog Alsjeblieft. niet. Die maak ik even skin maatje. Lekker in mijn mesken. Dank u wel. Deze bakken we uit. En wat doe je dan? Ja, die geschoonde spruitjes zijn veel duurder, dus die moet je niet kopen. Nee, Je hè? moet zelf het werk doen, dat is veel goedkoper. Is dit ik zoener trouwens, als ze nog staat binnen? Nou, hoe verser, hoe beter. Ja. Ja, Doe maar eventjes de spruitjes. ja best. Zo, dat is Ja, eerlijk. gewoon wat te doen. Dan doe ik deze. En dan doe je de nutjes hakken. Maar het is een heel goed mes. En even de riesau wegen. Ja, We gaan aan de slag. best. Ja, Ben je er klaar voor? ja, Oké. helemaal. Hey, wat voor tips kiest je meestal mooi aan als je het hebt over... dat is dan een hele goeie trouwens om dan pompoen uit de diepvries mee te nemen. Ja. Dat is, want Ja, vast keer die volle judder. ja, dat klopt. Kijk, als je veel wilt gebruiken, dan kan je natuurlijk ook een verse pompoen kopen. Dan heb je een heleboel. En dan snij je en zelf invriezen. Precies, ja. Ja. Even blancheren, zelf invriezen heb je natuurlijk. Of je maakt iets klaar en dan doe je het daarna. Hè, je sausje doe je daarna in de diepvries, kan natuurlijk ook. Maar ja, wat zijn goede tips om het jaar even goed te beginnen? Ja. Gezond en met een beetje letten op de portemonnee. Want ik merk het ook, het is allemaal veel duurder geworden. En vooral dat je dan biologisch eten wil ik nog. Ja. Maar weet je, ik gebruik vlees en vis als accessoire, zeg ik altijd. Dus niet Zo nou en dan? Of Nou, een beetje? Ja, of zo nou en dan. Dan kan je kiezen. Of gewoon een klein beetje. Dus, maar ik gebruik meestal zelf een klein beetje, want dan heb je smaakmaker. Want vlees en vis geven natuurlijk wel smaak. Ja. Maar een heel klein beetje. Oké. Dus dan, ik hoef Dus niet minder? veel minder. Veel minder. Ja, veel minder. Soms misschien een dagje zonder. Dan kan je toch een heel eind komen met je biologische producten. Biologische groenten. Ja, Right, zes een pannen bij de ries Ja. in. ja, dat is handig. Sorry, Miranda. En mag ik dit bakje gebruiken? Voor het Als je hier afval de of spruitjes in liever doet? niet? Nee, Daar de nou, spruitjes in. Ik wil graag dus even. Dan krijg je een bakje van mij van het afval. Ja, en de Want spruitjes hier doe heb ik een niet. pan maar water op staan. Ja, En daar best. maak ik mijn bouillon van. Ja. Dus alles wat ik oer ha, ik heb nou al wat oer, Oh, daar maak je zo dat bouillon die van. hierin. Ja, En we dan kun je hebben- echt alles in? Ik wil echt alles zien. Ik haast alle groenten die oer ben ik in erin. ja. Oké. Ideaal Ik toch? kom. Ja, prima. Ja. En wat komt het lekker. zien als de workshops juist bij BAN? Wat neemt die kennis bij BAN ta of juist net? Of komen zij soms ook met tips? Ja, nou ik heb bijvoorbeeld één les over voedselverspilling. En dan is de opdracht van, dat zij zelf gaan bedenken hoe we de voedselverspilling in de wereld kunnen verminderen. En dan gaan ze zelf aan de slag aan hele spannende plannen. En het meest bedachte plan is eigenlijk dat Paken en Beppen en de huisdieren de restjes moeten opeten. Pak en beppen. Maar ik zeg altijd, je kunt ook even bedenken hoe je dan minder restjes kunt maken eventueel. Ja. Hè? Dat zou ook En hoe leuk doe je zijn. dat? Ja, slim kopen. Slim kopen, zeg ik Maar is altijd. dat betingst dan een menu voor de hele weekend? Dat is één keer boodschap dost en dat is dan betingst, oké, Ja, maar daar die pruin op ja. je broeken. Nou, wat ik vooral zelf doe, even gekeken het goede bakje te pakken heb. Ja. Ik ben het wel een beetje kwijt, Wat heel eerlijk ik, waar. wat ik vooral zelf doe is, ik koop zeg maar bijvoorbeeld voor 3 avonden.
avondeten heb ik in mijn hoofd. Dus ik denk, nou, ik eet vanavond een keer nasi, ik eet een keer pasta, ik eet een keer aardappelen, stampot of zo. En dan heb je altijd nog wel wat over. En dat eet ik de 4e of de 5e avond dan nog op. Snap je? Dus ik koop, er ligt daar ligt zo'n bleekselderij. Ja? Ja, dat gebruik ik nooit allemaal als we Nee. met 4 man eten. Dus ik heb dan 2 of 3 stengels en de rest hou ik over. Ja, Dan doe kan je- daarmee. Ja, ik kan of in de soep gooien, of ik maak gewoon de 3e of de 4e dag. Maak Ja. ik restjes, eet ik restjes. leuk. Nou, dat is gewoon meestal soep, gebakken eieren met restjes of hartige taartjes. Dan kan je alles inkieperen, toch? Oh, hey, ja. Dus ik denk altijd, je moet slim kopen. Niet voor alle dagen, maar gewoon een paar dagen. Want dan ben je nog een beetje flexibel en dan kan je je restjes opmaken. Oké, dat is een goeie. Maar dit hier moeten we even... Dit is een lintsnijder. Deze die draai je hierin. Ken je hem? Wel iets wat erop lijkt. Ja. Je hebt ook een spiralie, heb je ook. Ja, precies. Die zijn Die er heb ik. ook. Ja. Deze komt hier. En die komt hierin. Die moet je even goed inzetten worden. Zo. Die drukst er zo in, want dat is dan het stevigiet. Hupsakee. Ja. Dan zetten we het molentje erop. Die. En dan draai je zo linten. Mooi. Mooie dunne plakken. ja. En dan doe ik het volgende. Dan pak ik die dunne plakken die pak ik even bij elkaar. Zo. Ja. En die leg ik dan eventjes op de snijplank. Wat je ook kan doen is lasagnes van maken. Maar goed, Ja. ik snij je gewoon mooi zo in linten. Op deze manier. En dan giet deze eventjes in de frituur. Ja. Even bakken in olie. En dan heb je een mooi knapperig stukje knolselderij. Heb je een ander stukje, hè? Ja. Andere manier. Heeft Nou. u die er nog neder geruid? Of, Ik zie je de spruitjes even in de ries, daar ben ik al een heel eind heen. hè. Oh, Ik dan moeten we een beetje ik heb de opzoeken. spekjes al uitbakt. Het komt helemaal goed. Begint het al lekker te roepen, Wietse? Ja, ik ben benieuwd. Ja, het eerste meal in het nije hier. Ja, bliksem. En dan ook nog sprutsies. Ja, ik vind dat heerlijk Ja, trouwens. ik net. Oh. Verrassing. Ja, nee, ik ben heel benieuwd. Ik ben heel benieuwd. Ja, Je houdt wel heel van pompoen? ja, ja, zeker uit het Friesvak. Oké. Hey, wat doet Stichting Cambuur Verbindt op het merk van eten? Nou, we hebben een aantal projecten. We werken hier bijvoorbeeld met een hele grote zorgverzekeraar. Nou, die wil ik heel graag voorkomen dat mensen al te dik worden. En dus die had een preventieprogramma, daar haken wij op in. Want En we hebben- werk je hem dan maar elkaar trouwens? Nee, wij werken niet met Nee. elkaar. Oké. Of nog niet, dat Nee. weet je nooit Oké. natuurlijk. Maar wij hebben wel Oké. hetzelfde doel. En wij werken allebei, zou ik maar zeggen, met diezelfde zorg. Ja, Ja. oké. Ja. En wij hadden projecten, bijvoorbeeld scoren voor gezondheid. Ja. Nou, vanuit Cambuur is het natuurlijk wel zo van dat is in eerste instantie things om bewegen. Ja. Maar voeding wordt in de topsport ook steeds belangrijker. Ja. Dus we zetten bij squallen zetten we spelers in om de band voor te laten zien dat ze echt heel zoen eten moeten. Spruitjes. Nou ja, het is, ik weet dat die voetballer van houdt dan, denk ik. Maar ik denk net dat vol spruitjes gebeuren. Maar wel, als dan voetballer van de klas is, dan had dat volle meer impact wanneer ouders het zeggen, wanneer de Ja, meester ja, het ja. zei. Dus Ja. daar luisteren ze naar. Ik ben helden. En die kunnen wij als Cambuur Verbindt die spelers inzetten. Oh, Ja. wat mooi. Ja. Werkt het dat zo dat er helden nodig binnen om uw bers zo'n eten te litten? Nou, ik denk dat dat zeker helpt. En sowieso vreemde ogen dwingen. Hè, dus Ja. ik ben wel eens op evenementen en dan staan daar ouders bij en die zeggen dan tegen de kinderen: nee, dat moet jij niet nemen, want dat lust jij niet. Als ik erbij ben, Ja, dan echt? lusten ze het misschien wel. Niet omdat ik er ben, maar omdat er gewoon iemand anders even uit hun normale dingetje. En ook als andere kinderen beïnvloeden elkaar ook heel erg. Ja. Dus ik zeg altijd: durf je wel een spruitje te eten? Oké, dan wordt het wat een test. Vandaag wel natuurlijk. Nee, zei En dan ze. zijn er altijd wel stoere Ja. jongens die Ja. dan zeggen: ik wel. Ja, Ja. ja. En wat helpt nog meer? Wat zou je in die band? Doet dan iets marge dat ze ooit zeuren naar eten? Of... Nou, dat ze überhaupt eigenlijk kijken naar eten. Ja, hè? Dus dat ze iets... Want er zijn al heel veel kinderen die beginnen altijd meteen over dat lust ik niet en dat lust ik niet. Dus maar daar hebben we het nog niet over. Ten eerste mag je van mij zeggen, dat vind ik nog niet lekker. Want je kan altijd nog oefenen. Maar het belangrijkste is eigenlijk dat ze er wel iets mee doen. Dus je hoeft het niet op te eten. Je bent niks verplicht. Ik ga ze niet dwingen. Maar ga gewoon eens even proberen. Ga wel eventjes knutselen met het eten, zal ik maar En zeggen. helpt het dan als ze daar hun gong binnen, dat ze daar verbinding mee krijgen en dan... Ja, nou, absoluut. Nou ja, dat wijst eigenlijk alle onderzoek uit. dat dat heel erg helpt. Er zijn heel veel lessen die ontwikkeld zijn, die ook allemaal wetenschappelijk onderzocht zijn. En dat werkt gewoon heel goed, ja.
Ja, en wat zoest in ouders zei ze willen, die het altijd wrakselen mooi, Ja. die stress om dat eten en dan iedereen het zien nog. Gewoon rustig blijven, het leuk houden en vol blijven houden. Dus volgende week weer spruitjes. Oké. Hoeveel is maar je splitsie eruit? Dus spruitjes is nu het thema. Ik denk het wel. Nou, en die ben zo verschrikkelijk lekker. Ik heb die pompoen, nou die is eigenlijk een beetje zacht worden in de vriezer. Ja. En dat is helemaal niet erg. Dan moet je het gewoon even om denken, maar dat net al te geer maatje. De zilvervliesrijst stiert op. Dat duurt het langer als gewoon. Want als gewoon 8 minuten, dan is het wel klaar. Nou, het stier ik wel op een verpakking trouwens. Hè. Dus die kiet er al uit. Die nutjes die hak ik even, de spekjes heb ik al uitbakt. En dan gaat straks de spruitjes even in. En dan deze linten, hè. Ja, die kun je even heel kwad in de frituur. En dan moest je ongeveer denken, nou, een paar seconden. Dan is het klaar, dan verbrandt het echt. Maar heel lekker. En het is een, ja, we hebben als wat jij ding frituurt om te proberen dingen. Kerst een heel soort grienten, kerst prima frituren. Mooi. Dan beginnen we met de spruitjes. Een hele beetje olijfolie erin. Net zo volle. Hele beetje. Vuur even omheen. Dan komt er de spruitjes erin. Die binnen blancheert en die speel ik net koud, want dan speelt ze smaak eruit. Gewoon zo. Hupsakee. Dan doe ik die spekjes er terug in. Die hier uitbakt, hè. Maar dat vet erin, lekker. Is dat wel gezond? Ah, misschien wel net. Nou, spruitjes in ieder geval wel. Deze even om en om. Goed verdelen. En dan is het eigenlijk heel simpel. Dan strooi je de nutjes er ook even nog in. Ja, krijg even dat lekkere bijtje erin. En dan natuurlijk geen nootmuskaat, maar limoen. Dan is het eigenlijk al een heel lekker groentegeruchtje. En toen, wie ik zag dwaande, dus altijd zag, hè, dat je dus zulke verrassingsingrediënten krijgt. Deze bloed is warm, dat is goed. Dan denk je nou van, ja, ries, oké, er moet wat meer gebeuren. Ik moet net alleen ries hebben, maar ik een sausje bij. Ik denk, gelukkig. Ik heb nog net de pompoen gebruikt. In heb ik net door de spruitjes in. Dus je doet ook weer een liets beetje olijfolie in. Dan ik dat tjentje knoflook erin. Eventjes omzetten. Dan komt die pompoen erin. Klaar. Scheutje remmen. Dit is trouwens een van mijn basisingrediënten. Hè? Die mag ik even gebruiken. Lietsbietje. Wat zie je hem even in? Dan pakken we de rozemarijn en de tijm. Die strooien we er ook in. Ja, en dan pakken we onze staafmixer. Een onmisbaar instrument in je keuken. En dan pureren we gewoon die pompoen. En dan maken we daar een lekker sausje van. Dan kun je het lekker combineren met je ries en die spruitjes. Nou, jongen. Nou, Masja, Nou, alsjeblieft. geweldig. Ja. Dank je. Goed begin van het hier, zo. Hey. Ja, toch? Nou, het ziet er fantastisch uit. Door is het toe? Ja. Ja, tuurlijk. Ik Was begin het zelfs wel? met de spruit. Ja? Als je nou eerst even in je neemt. Ja, zullen we dat Ja. nou? Ja? Bam, Ja, we- hè? Camera close. Ja? Hier gaat ie. Kan die goed toneel spelen, die man? Dat is wel heel gauw. Heel lekker. Heerlijk. Wat we het hebben over dit nieuwe hier, het luidt een heel nieuwe voor us. Wat ben die plan? Nou, mijn persoonlijke plan. Ik heb meer de plan van Cambuur Verbindt. Ja? Nou ja, er komt een nieuw stadion. Hè. Het is alles goed. Toch echt, hè? Ja, daar heb je het vrienden hier in Korthaar, maar- Dat komt er. En daar krijgen we een hele grote ruimte om uw projecten en uw activiteiten nog beter deel te zetten. Ik maar iets. Dus daar ben we echt maar eten. Ja. Ja. Dus ja, je er echt naar uit. Ja. En Masja, wat ben die plan voor 2024? Ja, ik hoop gewoon nog meer mensen te bereiken. Om te helpen om gezonder
te eten en dat op een makkelijke manier te doen. En ja, mijn allergrootste wens is eigenlijk een 3D foodprinter. En dan de mensen daarmee, dat lijkt me zo leuk. Zullen wij dat samen... Misschien kan de omroep ik maar financieren. Ja, ik gooi een baltje op. Ja. Nou, de kop is er al en morgen ben ik er weer. En dan ben ik benieuwd wat ik dan maatje zil. Trouwens, de hele weekend ben we er. Dus, Sjen. En nou, lekker eten. Lekker.